Maar het is bijzonder zuur voor AZ. Dat zoveel strijd heeft geleverd in deze wedstrijd. Maar de wedstrijd gaat verloren. De tweede goal van Sergio. In de 3-1 voorsprong voor NAC. Sergio achter de bal. Ruim een kwartier in de tweede helft. En het is 0-2. Vitesse kan de bal niet onder zich houden. Hier is Sergio. En dan Tsonkaya niet, maar Sonko wel. Tsonkaya doorgelopen. Sergio, positie gekozen. Anastasio 1-0. Zesde minuut. De defensie van Vitesse, die toch de vierde defensie van het land van de Eredivisie is, wordt hier zeer makkelijk geklopt door het duo Sergio. En aan het eind staat Yannis Anastasio. Sergio, 2-1. Uit het niets. Sterk in de duels weer Roda, in dit geval Sergio. Uit de kluts, Waterreus weer gepasseerd. Zo staat Roda dus weer voor. Het is pas de tweede goal van Sergio. En daarom is hij zo blij. Zenden. Paas van Sergio. Zenden gaat er achteraan en met succes. Sergio. Nou, maar meteen schieten. Ja, dat is een beste. Nou, hij is naar de kerk geweest. Sergio, en het heeft geholpen. 3-1. Zijn derde goal pas dit seizoen. En ongetwijfeld zijn mooiste. De bal gaat zomaar de kruising in. Van Dijk. Soethuis. Oh, Lobont staat verkeerd opgesteld. En dan wordt er zomaar gescoord door Sergio. Die zo zijn tweede goal steelt deze avond. Maar daar ben je goaltjes dief voor. Komt van Soethuis en dan is het uithalen. Sergio 1-0. Het is bekende dankbetoon aan de hogere macht van de Braziliaan. Als hij simpel gebruik kan maken van het gegeven dat bij RBC zich iedereen op een hoge hoekschop instelt. En Soethuis Sergio bedient. Van Dijk. Overstapje Sergio, die hem terugkrijgt van Anastasio. Het scoort Smot. Smoort op Van Gessel. En dan Sergio. Die net als tegen RBC Roda aan de leiding brengt. Sergio krijgt hem terug. En schiet in twee instanties raak. Geen houden aan voor Beukenkamp.